Controleer deze zaal. Neem controle van onze harten. Geloof komt van het horen. Het horen van het woord van Christus. Ik bid dat vandaag geloof mag groeien in ons hart. En ik bid, o Heilige Geest, dat u de naam van Jezus verheerlijkt deze week. Wij geven u glorie. Halleluja. Amen. Amen. We gaan alvast het woord van God nemen. Dank u wel, aanbidders. Merci, adorateur. Als je niet vaak Bijbel leest,
sokotanga mingi Bible te. Zul je vandaag een beetje moeite hebben om dit boek te vinden. Oza difficulté ya retrouver livre oyo. We gaan naar het boek van Zacharia. Tokotanga na livre ya Zacharie. We gaan naar Zacharia hoofdstuk 3. Zacharie chapitre 3. En we lezen vers 1 tot en met vers 7. Totangi na verset 1 tina verset 7. Wie deed zegt amen. Oyo azwi alobi amen. Ik zal het lezen in het Engels. Na otanga na anglais. Als er iemand is in het andere taal, Soki moto mosusu aza na mona langue mosusu kan hij het na mij lezen. akoki kotanga yango apres nga. Then the angel showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord. The accuser, Satan, was there at the angel's right hand, making accusations against Yeshua. And the Lord said to Satan, I, the Lord, reject your accusations, Satan. Yes, the Lord who has chosen Jerusalem rebukes you. This man is like a burning stick that has been snatched from the fire. Joshua's clothing was filthy as he stood there before the angel. So the angel said to the others standing there, take off his filthy clothes. And turning to Joshua, he said, see, I have taken away your sins, and now I'm giving you these fine new clothes. Then I said, they should also place a clean turban on his head. So they put a clean priestly turban on his head and dressed him in new clothes, while the angel of the Lord stood by. Then the angel of the Lord spoke very solemnly to Joshua and said, this is what the Lord of Heaven's army says. If you follow my ways and carefully serve me, then you will be given authority over my temple and its courtyards. I will let you walk among these others standing here. Liet de engel mij de hoogste priester Jozua zien. Hij stond voor de engelen van de Heer en Satan was ook aanwezig. Satan stond recht van de engel en bracht vele beschuldigingen tegen Jozua in. Maar de Heer zei tegen Satan, ik verwerp uw beschuldigingen, Satan, want ik, de Heer, heb besloten genadig te zijn voor Jeruzalem. Daarom bestraf ik u. Ik heb Jozua en dit volk genade geschonken. Zij zijn als een stuk brandende hout dat uit het vuur is gerukt. Jozua had erg vuile kleren aan toen hij voor de engel van de Heer stond. Toen zei de engel tegen de anderen die daar stonden, trek hem zijn vuile kleren uit. En zich tot Jozua wendde, zei hij, kijk, ik heb uw zonde van u weggenomen en geef u nu deze feestkleren. Ik vroeg, zou hij alsjeblieft ook een schone tulbanden kunnen krijgen? Zij gaf hem er één en trok hem ook de schone kleren aan. Toen zei de engel van de Heer plechtig tegen Jozua, de Heere van de hemelse leger zegt, als u leeft zoals ik wil en doet wat ik u opdraag, zal ik u verantwoordelijkheid geven voor mijn huis. En ik zal u toegang geven tot mijn heiligdom, evenals deze kring van de engelen. Woord van de Heer. Als we leren elkaar zeggen, Jezus is mijn advocaat. Okoloba na moninga na obi nzambe aza avocat na nga. Kun je tegen de andere buurman, buurvrouw zeggen, Jezus is Okoloba mijn na advocaat. voisin nzambe aza avocat na nga. Je mag gaan zitten. Okoki ovanda na bolingo na nzambe. Ik verwelkom iedereen in de naam van Jezus. Oye malamu bienvenue na moto nyonso. Amen. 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 Ik dank de Heer voor deze dag die hij heeft gegeven. Nazo remercie nzambe na mokolo apesi. En uiteraard papa Samir voor het vertrouwen. Pe papa Sami mpona confiance. En voor het volk van God te mogen spreken. Ke na koloba encore liboso ya peuple de Dieu. Ik ben gezegend met de aanwezigheid van de mannen van God. Na pambolami na présence ya ba homme de Dieu. Van de oudste en de diakens in de gemeente. Pe ancien pe ba diacre na kati ya église. En vooral het volk van God. Et surtout peuple de Dieu. Dat God jullie zegent. Nzambe Amen. apambola. Amen. Amen. Vandaag wil ik spreken over het thema. Lelo nalingaki nalobela thème Jezus is mijn advocaat. ke Yesu aza avocat na ngai. Ik zal vandaag niet te lang zijn. Nakozala molai mpenza te. Ik zal een paar punten geven. Naopesa quelques points. En dan zullen we samen bidden. Et après tokoprier ensemble. Amen. Amen. We hebben net gelezen in het boek van Zacharia. Touti kotanga na livre ya Zacharie. Zacharia hoofdstuk 3. Zacharie 3. En ik wil eerst een beetje kijken naar de context van dat boek. Nalingaki un peu totala contexte ya livre oyo.
We zien dat het een tijd was waarin de Israëlieten waren teruggekomen. tomonaka ezalaki na temps oyo baisraélite bazongaki. Ze waren teruggekomen naar Judea Bazongaki na Jude nadat ze uit hun land werden gehaald après kobimisa bango na mboka om moko naar Babylonië te gaan. mpona bakende na Babylone. Dat kennen velen van ons goed. Ebele na biso bayebi yango. En toen zij terugkwamen, Ntango bazongaki werden ze onderdrukt door de buurlanden. bazalaki persécuté na bavoisin na bango. En ze waren teleurgesteld Bazalaki déçu, en ze lieten dus de tempel in ruïne liggen. donc batikaki temple na kobukana ya Dus kobukana. de tempel gingen ze niet meer opbouwen. Batongaki susu temple te. Dus in die tijd liet God 2 profeten opstaan. Na temps wana nzambe ayaki kotelemisa deux prophètes Om te beginnen met bouwen. mpona babanda kotonga. Allereerst de fysieke opbouw Mpona kotonga yango physiquement en de spirituele opbouw van Jeruzalem. mpe kotonga Jérusalem spirituellement. We zien eerst de profeet Haggai. Tomoni ya liboso prophète Hagai. Deze profeet daagt de mensen uit om de tempel weer op te bouwen. Ye abandaki koprovoke bato mpo baya kotonga temple. En dan zien we de profeet Zacharia. Après toyei komona prophète Zacharie. Zacharia was er om de mensen geestelijk weer op te bouwen. Ye azalaki wana mpona koconstruire bato spirituellement. En als we kijken in het boek van Zacharia, Soki totali na livre ya Zacharie, zien wij dat de boodschappen van deze profeet tozomona ke messager ya prophète oyo kwamen tot hem in visioenen. bamessage ebandaki koyela ye na vision. In dit boek spreekt hij in visioenen. Awa na livre oyo azolobela bavision. En een van zijn visioenen zien wij in hoofdstuk 3. Moko ya bavision wana yango tozotanga awa na 3, chapitre 3 En pardon. in dit hoofdstuk zien wij een paar dingen. Et na chapitre oyo tomoni quelques points. Het visioen toont ons een hemelse rechtbank. Vision wana ezolakisa biso nini moko Tegenover elkaar staan. lolenge toyebi ke na kati ya jugement ezalaka na baparti oyo bazalaka contre bango na bango. En Zacharia zag in die hemelse rechtbank, zag hij eerst Jozua de hoge priester. Jozua. Pardon, Josué. En Jozua stond voor de engel van de Heer. Josué Hij was de hoge priester. ye azalaki souverain sacrificateur. En hij representeerde het volk van God. Abandaki koprésente peuple de Dieu. En dan zien we ook nog de engel van de Heer. Après toyei komona ange ya nzambe. En telkens wanneer wordt gesproken over de engel van de Heer, Chaque fois bazolobela ange ya nzambe, spreken wij over de Heer Jezus. bazolobela nde nzambe, Dus Jésus Christ. in het visioen Donc na kati ya vision, stond Jozua de hoge priester. Josué, souverain sacrificateur, Hij stond voor de Heer Jezus. atelemaki liboso ya Jésus Christ. En dan verder in het verhaal zien we ook Satan staan. So tokontinue na histoire wana après toyei komona Satan. Satan betekent aanklager. Satan aza comme accusateur. In Openbaring hoofdstuk 12, Na Apocalypse, chapitre 12, chapitre 12, wordt hij genoemd, hij is de aanklager van de broeders en zusters. babengi accusateur ya bafrère et sœur. Dus Satan is onze aanklager. Donc Satan aza accusateur na biso. En Jozua is hier de verdediger. Josué aza oyo nde moto azodefendre biso. En de Heer Jezus is onze advocaat. Mpe Jésus nde aza avocat. Ik dacht dat je amen zou zeggen. nakazaki koloba amen. De Heer Jezus is onze advocaat. Seigneur Jésus aza avocat na De biso. Bijbel zegt tegen ons, bible ezoloba na in biso het boek van 1 Johannes, na livre ya 1 Jean, dat ik schrijf jullie zodat jullie niet zondigen. nazokomela bino mpo bopeche te. Maar als u zondigt, me soki bopeche, hebben wij een advocaat toza na avocat die voor ons pleit bij de Vader. oyo ayaka kolela mpo na biso liboso ya De papa. Bijbel laat ons dus zien Donc bible ezolakisa biso dat Jezus is onze advocaat. ke Jésus aza avocat na De biso. Bijbel zegt ook tegen ons bible ezoloba na biso encore dat Jezus is gezeten aan de rechterzijde van de Vader. ke Jésus avanda na loboko ya mobali ya papa. Aan de rechterzijde van de Vader Na loboko na ye ya droite, wil niet zeggen dat de Vader op een grote troon zit elingi koloba te ke papa avandi na trône moko ya en monene, dat Jezus op een kleine troon zit. ke Jésus avandi na trône moko ya moke. Als wordt gezegd, hij zit aan de rechterzijde van de Soki Vader. balobi avandi na loboko na ye ya De droite, rechterzijde is een positie van macht. loboko ya droite elakisi position moko ya Het is puissance. een positie van autoriteit. Eza position moko ya autorité. Jezus is gezeten in autoriteit. Jésus avanda na autorité. Jezus is gezeten in majesteit. Jésus avanda na majesté. Jezus is gezeten in glorie. Jésus avanda na gloire. Hij is onze advocaat, Aza avocat na biso gezeten aan de rechterzijde van de Vader. na loboko ya droite ya papa. Halleluja. Als we kijken naar de betekenissen van advocaat Soki totali na signification ya avocat in het woordenboek, na dictionnaire, het is een jurist eza juriste die er zijn werk van maakt.
oyo akomisa ngo mosala na ye om personen of partijen te verdedigen voor de rechter. oyo akomisa kodefendre bato liboso ya juge mosala na ye Of een persoon die ons helpt, ou bien mutu moko aedaka biso of een zaak voor ons pleit tegenover de rechter. oyo ayaka kolela mpo na nini na biso liboso ya juge Amen. makambo na biso liboso ya juge En zoals wij weten hebben wij op deze wereld advocaten en topadvocaten. lolenge toyebi na mokili oyo toza na baavocat mpe batop avocat We hebben normale advocaten en we hebben echt topadvocaten. baavocat normal mpe top avocat Heb je een moeilijke rechtszaak, soki oza na jugement moko echt difficile een hele moeilijke rechtszaak, ke jugement moko difficile dan heb vraiment je een topadvocaat nodig. oza na besoin ya top avocat En een topadvocaat krijgen, mpo na kozwa avocat dat wana is veel geld uitgeven. esengaka mpo bimisa mbongo ebele Maar nog nooit heb ik gehoord in een zaak, mais jamais natikala koyoka na jugement moko sorry, quelconque in een moeilijke zaak, na jugement moko difficile dat je een topadvocaat hebt ke ozwi avocat moko ya top en dat je niets hoeft te betalen aan hem. ke ofuta ye eloko te Dat bestaat niet op deze wereld. ezalaka te na mokili oyo En wij als mensen, biso lokola bato wij zijn schuldig geweest aan de wet van God. toza condamné selon mibeko ya nzambe En wij verdienden de straf. tomeritaki kozala tomerite etumbu En wij verdienden het oordeel van God. mpe tozomerite jugement ya nzambe Wij verdienden de dood. tozomerite kufa Wij verdienden het om in de rechtbank van God te staan. tobandaki komerite ya kozala na liboso ya jugement ya nzambe Maar in de rechtbank aangekomen, mais tokomi wana na tribunal hebben wij geen geld om een topadvocaat te betalen. toza na mbongo te ya kofuta avocat oyo ya top We hebben helemaal niets betaald voor een topadvocaat. tofuti eloko te mpo na kozala na top Maar avocat dan kijken we in de hoek apo totali kuna na en coin dan zien we Jezus opstaan. apo tomoni jésus kotelela Jezus staat op als onze advocaat. jésus atelemi comme avocat na biso We hebben hem niets betaald. tofuti eloko We te hebben hem geen geld gegeven. topesi ye mbongo Maar te Jezus staat garant om onze advocaat te zijn. mais jésus aza garant mpo na kosala avocat na De biso advocaat boven alle advocaten staat aan onze zijde. avocat likolo ya baavocat nyonso aza na camp na biso Jezus verdedigt ons. jésus adefendaka biso Wanneer Jezus ons verdedigt, ntango jésus adefendaka biso kunnen we zeker zijn van onze zaak. tokoki kozala sur ya jugement na biso Dus we komen binnen in de rechtbank. donc tokoti na kati ya tribunal We zien Jezus als onze advocaat. tomoni jésus comme avocat na We biso draaien naar de rechter. tobaluki totali We juge zien Jezus als rechter. tomoni jésus comme juge Jezus is niet alleen onze advocaat, jésus aza kaka avocat na biso maar hij te is ook onze rechter. mais ye nde mpe aza juge na biso Als je vrienden bent met de advocaat, soki oza camarade na avocat zul je zeker weten dat je zaak voor de rechter goed gaat. ozala sur ke jugement na yo liboso ya tribunal ekoleka malamu Jezus is onze advocaat jésus aza avocat na biso en hij is onze rechter. mpe aza juge na biso Halleluja. En dit was het geval met Jozua, de hoge priester. yango nde ezalaki problème entre josué souverain sacrificateur De engel van de Heer was zijn advocaat. ange ya nzambe azalaki nde avocat na ye En de Satan was daar om te beschuldigen. satan azalaki wana mpo na koaccuse ye Als we kijken in het boek van Job, soki totali na livre ya job zien we dat Satan Job 2 keer zal beschuldigen bij God. tozomona ke satan aye koaccuse job 2 fois bipa ya nzambe In hoofdstuk 1 zien we God samenkomen. na chapitre 1 tomoni nzambe baye kosangana En ook Satan komt eraan. mpe satan aye wana Het enige dat hij doet is aanklagen. le seule chose aye kosala koaccuse En hij neemt zijn dieren af. mpe abotoli ye banyama na ye nyonso Hij neemt zijn kinderen af. abotoli ye bana na ye nyonso En hij gaat weer terug naar God. mpe azongi encore bipa ya En hij nzambe beschuldigt Job nog een keer. accuse job lisusu En hij wil zijn gezondheid aanraken. mpe alingi atouche sante na ye Waarom laat ik dit zien? mpo na nini azolakisa yango Om ons te tonen dat Satan is degene die ons aanklaagt. mpo na kolakisa biso ke eza satan nde moto akizaka biso Hij is de aanklager van de broeders en zusters. azali accusateur ya bafrère et sœur Voorbeeld. exemple Als je in de kerk bent, je bent aan het aanbidden. soki oza na église ozo adore De aanklager Satan zal kunnen komen met een gedachte. accusateur satan akoya na pensée moko Weet je niet meer wat je toen had gedaan? oyebi so te likambo wana osalaki Je bent niet waardig om te aanbidden. ozomérite te ya koadore En sommigen horen het en stoppen met aanbidden. bamosusu bayokaka yango bastope mbala moko koprie Hij is de aanklager. ye aza accusateur En één ding wat ik heb geleerd in mijn leven, eloko moko nayekoli na vi na nga dat schuldgevoelens komen niet van God. ke basentiment ya culpabilité eyaka biutaka bipa nzambe te Maar overtuiging komt van God. mais eza nde
conviction de mutakuta bipa nzambe. Het is de Heilige Geest die ons overtuigt van zonde. Eza Saint-Esprit de mutaka ko convaincre biso na masumu. Zodat wij ons bekeren daarvan. Pona to pesa ngo mukongo. Maar de duivel komt om ons te beschuldigen. Mais Satan ayaka pona ko accuser biso. Zodat we in die plek blijven. Pona to tika la bisika wana. Het is net als een bokser die een klap krijgt. Eza lokola un boxeur o azui coup. En hij valt op de grond. Pe akoi na mabele. Deze bokser kan ervoor kiezen om op de grond te blijven. Boxeur wana ko kosa aza na choix ya ko tika na mabele. Of om op te staan. To ya ko telema. En ik heb boksers zien neergaan op de grond. Na mona ba boxeur ko koya vraiment na mabele. Maar weer opstaan en winnen. Mais ko telema encore pe ko gagner. De grond is niet jouw bestemming. Mabele ko koya na mabele yango te za destiné na yo. Ik ga het nog een keer zeggen. Na ko répéter encore. Open je oren. De grond is niet jouw bestemming. Je bent geroepen om een overwinnaar te zijn. De grond is niet de plek om te blijven. Satan wil je op de plek houden. Satan wil je op de grond houden. Met beschuldigingen. Met jouw verleden. Maar God wil dat jij opstaat. God roept jou als een overwinnaar. Halleluja. En nu kan Satan ons dan wel beschuldigen. En mensen kunnen ons ook beschuldigen van valse dingen. Dingen die je niet hebt gedaan, maar ze beschuldigen jou. Maar in Zacharia hoofdstuk 3 heb ik nergens gezien waar Jozua zijn mond open doet. Satan beschuldigde Jozua de hoge priester. Satan a accusé Josué le souverain Maar sacrificateur. in heel hoofdstuk 3 Chapitre 3 Mubimba. heeft Jozua niet zijn mond open gedaan. Josué a tikali ko fongola munoko na ete. Soms moeten wij stil zijn Parfois senga photo za na sito garder silence. en God voor ons laten spreken. Toti kanzanga lo bapona biso. Halleluja. Wat zei Mozes toen ze voor de Rode Zee stonden? Moïse alobaki mitanga telemaki liboso mer En rouge. de Egyptenaren kwamen eraan. Eke ba Egyptien ba ndai koya. En ze hadden geen weg om te vluchten. E bazalaki na bisika ko kimate. Hij zei, blijf staan. Alobaki botika la ko telema. De Heer zal voor u vechten. Nzamba ko bundela Je biso. hoeft alleen stil te zijn. Yo tikala ka silence. In sommige gevechten in ons leven Na bitumba msusu na ba vie na biso. hoeven wij helemaal niks te doen. Toza na besoin ko sala eloko te. Dat is misschien raar om te horen. Eza peut-être étrange pour na koyoka. Maar in sommige gevechten Mais na bitumba misusu. is het God die voor ons vecht. Eza nzambe na bundaka po na En biso. wij zijn het die stil moeten zijn. Eza biso siko esenga foto vanda calme. To garder silence. En als God voor ons vecht, Donc so nzamba zo bunda po na biso. ook al praat de vijand, Ata monguna zoloba. de vijand zal stil gemaakt worden. Monguna akokanga munoko. Ik zal het ons laten zien. Na kolakisa biso ango. Satan beschuldigde de hoge priester. Satan a eko accuser le souverain sacrificateur. En dan ga ik naar punt 1. Aptiko na koti na point 1. Jezus verdedigt ons. Jésus a défendu Kabiso. We zien Satan praten en praten. Tozomona Satan koloba. En zijn beschuldigingen worden afgewezen door God. E ba accusation na ye nzamba bwaki yango, a rejeté yango. Wat zegt hij hier? Alobi nini awa. De Heer zei tegen Satan, Nzamba yebisi Satan. ik de Heer verwerp jouw beschuldigingen. Ngai nzambe na rejeté ba accusation na yo. Dus Satan praat en praat en praat. Satan zoloba. Hij klaagde Jozua de hoge priester aan. Aye ko accuser Josué le souverain Maar sacrificateur. de Heer zegt, ik verwerp jouw beschuldigingen. Mais nzamba alobi na rejeté ba accusation na yo. Satan wordt stilgemaakt in hoofdstuk 3. Ah ba kangi munoko na chapitre 3. God kan jouw vijanden stilmaken. Nzamba ko kangisa banguna na munoko. Nee, laat ik het zo zeggen. God zal jouw vijanden stilmaken. Nzamba ko kanga bango minoko. Wees alleen stil en laat hem voor jou Yo spreken. garde kaka silence tika enda loba pona yo. En dan zegt de Heer, Après nzamba ye koloba. hij zegt, deze man is een brandende hout. Keye aza koni oyo ezopela moto. Dat uit het vuur is gered. Oyo babimisi balongoli ye na moto. Dus het was waar, hij is misschien helemaal zwart door het vuur. Eza peut-être vrai que balongolaki ye na moto. En dan staat in de Bijbel, Jozua was in vuile kleren voor de engel van de Heer. E balobi na Bible ke Josué azalaki atelemaki liboso ya nzambe na bilamba salite. Jozua representeerde het volk van God. Josué abandaki ko représenter peuple de Dieu.
Ergens in Jesaja wordt gezegd quelque part na Esaïe bazoloba dat al onze rechtvaardigheid que ba justification na biso is als vuile kleren voor de aanwezigheid van God. eza lokola bilamba salite na présence ya Nzambe. Dus we kunnen zien dat wij voor de Heer stonden. Donc tokoki komona ke ezalaki biso nde totelemaki liboso ya Dat Nzambe. wij met vieze kleren voor de Heer stonden. Ke totelemaki na bilamba salite liboso ya Nzambe. Maar luister naar wat er gebeurt. Mais yoka eloko nini elekaki. Want Jezus is onze advocaat. Jésus aza avocat na biso. Hij verdedigt ons Ye adefendaka biso. en hij pleit voor ons. Mpe ayaka kolela mpo na biso. Hij pleit voor ons bij de Vader. Ayaka kolela mpo na biso liboso ya papa. En omdat Jezus voor ons pleit, Po Jésus ayaka kolela mpo na biso. is er ook vergeving van zonde. Pardon ya masumu eza. Is er toegang tot de Vader. Toza na accès bipa ya Nzambe. Dus eigenlijk, de engel van de Heer zei hier eigenlijk Donc ange ya Nzambe alingaki koloba awa dat ja, Jozua, je kleren zijn vies. que oui, je suis bilamba no eza salite. En de Satan, hij beschuldigt jou. Et Satan azoko accuser yo. En ja, je bent stil. Oui, oza na yo, ogarde na yo silence. Jozua was stil. Josué agardaki Maar het silence. was het werk van het kruis dat voor hem spreekt. Mais ezalaki misala ya ekulusu nde bandaki koloba mpo na ye. Want wat wij moeten begrijpen, Oyo eloko fo biso to comprendre dat eza. de Bijbel zegt tegen ons Bible ezoloba na biso. dat het bloed van Abel schreeuwde tot God. Ke makila ya Abel ebandaki koganga bipa ya Nzambe. Want hij was onschuldig. Po ye azalaki En dan innocent. staat in het boek van Hebreeën Après na livre ya Hébreu. dat het bloed van Jezus Christus Ke makila ya Jésus-Christ. schreeuwt luider dan het bloed van Abel. Ebandaki koganga makasi koleka makila ya Abel. Dus het bloed van Abel schreeuwde tot God. Donc makila ya Abel ebandaki koganga bipa ya Nzambe. Omdat Kenan had vermoord. Po Kain abomaki ye. Maar het bloed van Jezus schreeuwt nog harder. Mais makila ya Jésus ebandaki koganga encore plus Het fort. schreeuwt nog harder voor ons. Ebandaki koganga encore plus fort mpo na biso. Dus we kunnen beschuldigd worden door de vijand. Donc tokoki kozala accusé par monguna. Maar we moeten stil zijn. Mais il faut to garder silence. Want het bloed van Jezus Parce Christus, que makila ya dat Jésus-Christ zal voor ons spreken. ekoloba mpo na biso. Het werk dat Jezus heeft gedaan op het kruis, Sala oyo nyonso asala na ekulusu dat zal voor ons spreken. yango nde ekoloba mpo na biso. Dus Jozua's kleren waren vies. Donc bilamba ya Jésus ezalaki salite. Maar door het werk van het kruis Mais mpo a cause ya misala ya ekulusu werd tegen Jozua gezegd: balobi epai ya Josué. zie, ik heb je zonde weggenomen. Tala nalongoli masumu na yo. Ik geef je nieuwe kleren. Nazopesa yo bilamba sika. Alleen de bloed van Jezus kan ons schoonmaken. Eza kaka makila Yesu nde ekoki kosokola biso. Alleen de bloed van Jezus kan ons reinigen. Eza kaka makila Yesu nde ekoki kosokola We biso. zijn alleen gered door het bloed van het lam. Toza kaka sauve na nzela ya makila ya Door Yesu. niets anders. Na nzela mosusu te. Dus Satan kan mij niet meer beschuldigen Donc Satan akoki koakize nga te. over mijn verleden. Sur passé na nga. Satan kan mij niet meer beschuldigen Satan akoki koakize nga te. over de fouten die ik heb gemaakt. A cause ya bafaute oyo nga nasalaki. Want in Christus zijn wij gereinigd. Parce que na kati ya Christ nde toza lave. In Christus zijn wij een nieuwe schepping. Na kati ya Christ toza ba nouvelle créature. Het oude is voorbij, Oyo ya kala eleki. het nieuwe is gekomen. Ya sika nde ekomi. Halleluja. Amen. Jezus is mijn advocaat. Jésus aza avocat na nga. Hij is degene die mij verdedigt. Aza ye nde mutu adefendaka nga. En hij is degene die mij rechtvaardig maakt. Aza ye nde mutu ajustifiaka nga. Door hem hebben wij een nieuwe natuur. Na nzela na ye nde nazwi nature ya sika. Zoals ik in het begin heb gezegd, lolenge nalobaki na ebandeli. de Bijbel zegt tegen ons Bible ezoloba na biso in 1 Johannes na 1 Jean dat ik schrijf jullie zodat jullie niet zondigen. ke nazokomela bino mpo na bopeche te. Maar als jullie zondigen, Mais soki bopeche hebben we een advocaat bij de Vader. toza na avocat aza bipai ya papa. Johannes zegt hier als jullie zondigen. Jean azoloba awa soki Hij zegt niet wanneer jullie zondigen. abi te ntango bokosumuka. Wanneer spreekt over iets dat je telt. Mais awa alobi soki osumuki. Want onze natuur is veranderd. Parce que nature na biso esi We hebben échangé. geen natuur van zonde meer, Toza so na nature ya masumu maar we te. hebben de goddelijke natuur aangenomen. Mais toyambi deja nature ya En kibonzambe. omdat wij een goddelijke natuur hebben Et aangenomen, lokola toyambi nature ya nzambe. is het niet meer normaal voor ons om te zondigen. Eza so normal te ke tosalaka masumu. Maar als wij zondigen, Mais soki tosali masumu. hebben wij een advocaat bij de Vader. Toza na avocat bipai ya papa. Jouw advocaat is Jezus. Avocat na yo eza Ik Jésus. herhaal nog eens, jouw advocaat is Jezus. Avocat na yo eza Jésus. Jouw advocaat is Jezus. Avocat na yo eza Jésus. Jezus verdedigt ons.
Jésus a défendu biso. Jezus pleit voor ons bij de Vader. Jésus alelaka pona biso bipai ya papa. En Jezus beschermt ons. Et Jésus abatelaka biso. Halleluja. Ontvangen wij dit woord. Est-ce que tu recevoir maloba? We mogen de Heer hier zegenen. Que nzamba pambola. Halleluja. Ik wil ons vragen om op te staan om te bidden. Na ngana singa biso to telema pe to bondela. Halleluja. We hebben het woord van God gehoord. Toyoki maloba na nzambe. We hebben gehoord dat Jezus onze advocaat is. Toyoki ke nzambe aza avocat na biso. En hij wil dat wij stil zijn en dat hij voor ons spreekt. Alingi ete to garder silence ya loba pona biso. Laten we onze zaak in de handen van onze advocaat geven. Totika makambo ba problème na biso bipai nzambe. Laten we spreken tot de Heer. Ke to loba bipai na ye. En laten we alles in Gods handen laten. Totika nyonso na maboko na ye. Hij is degene die voor ons zal spreken. Aliende mutu akoloba pona biso. Laten we bidden in Jezus' naam. Halleluja. To bondela na kombo na Yesu. De strijd is van de Heer. De strijd is niet meer van jou. Maar wees stil en zie dat Hij is de Heer. Hij zal voor u vechten. Hij zal voor u overwinnen. Geef de strijd in Gods handen. Geef de strijd van jouw leven in Gods handen. Laten we bidden in Jezus' naam. Halleluja. Halleluja, halleluja. Mijn strijd is van u, koning Jezus. Mijn strijd behoort u toe, Vader. Mijn strijd is niet meer van mijzelf, o Vader. U bent degene die voor mij strijdt, Vader. U bent degene die mijn vijanden stil zal maken, Vader. U bent degene, Vader, die voor mij zal vechten. Ik hoef niets te doen. U zult voor mij strijden. U zult voor mij overwinnen, Vader. U zult voor mij overwinnen, Vader. Ik geloof in uw hand, o Vader. Ik geloof in uw macht, o Vader. Ik geloof dat u zult vechten voor ons, o Vader.